dat het wetsvoorstel voor uitbreiding van de eilandsraden is aangenomen. Dat is vanochtend door de Tweede Kamer gedaan. De Tweede Kamer heeft daarmee ingestemd met het wetsvoorstel dat de uitbreiding van de eilandraadsleden en bestuurscolleges van Bonaire, Sint-Eustatius en Saba regelt. Daarin staat dat bij de eerstvolgende verkiezingen van 17 maart volgend jaar stapsgewijs het aantal eilandraadsleden omhoog gaat. Bonaire krijgt er 2 bij, Sint-Eustatius en Saba krijgen er ook 2 bij. En daarmee krijgt Bonaire in totaal 11 eilandraadsleden en Saba en Stesia 7. Ook het aantal gedeputeerden groeit op Bonaire van 3 naar 4 en op Sint-Eustatius en Saba van 2 naar 3. Het is onderdeel van het zogenaamde Wet op de Openbare Lichamen Bonaire, Sint-Eustatius en Saba. En staatssecretaris Van den Burg is heel blij dat de Kamer dit wetsvoorstel zo snel heeft behandeld en ermee heeft ingestemd. Volgens hem is het ook een